Hallo, lieve vrienden en biergenoten. Nou, zoals jullie zien, het is een andere setting dan normaal. Ik ben namelijk te gast bij iemand, die zullen we straks even voorstellen. Het is wederom zondagavond bijna. We komen net van een whiskyproeverij, dus mocht mijn tong een beetje dubbel zijn, dan heeft dat een goede reden. Maar goed, zoals gezegd, we zijn hier dus gast. En bij wie zijn we dan te gast? Nou, ik zou zeggen, misschien kun je je voorstellen. Hoi, ik ben Ron zijn zwager, Sibberen. Wij wonen in Zwolle. Wij wonen in Zwolle, om het netjes in het Nederlands te doen. Maar we zijn uiteraard gewoon Fries. We zijn net van een whiskyproeverij teruggekomen en we hebben het goed naar de zin gehad. En Ron heeft nu een lekker biertje bij zich, wat we even gaan proeven. Nou, Sibberen is inderdaad mijn zwager, de broer van Brouwvrouw. En, Brouwvrouw geeft signaaltjes en dan weet ik nooit precies wat dat is, maar dat doet het niet toe. Sibberen, leuk dat we hier mogen zijn te gast. En wat is jouw affiniteit eigenlijk met speciaal bier? Ja, ik hou natuurlijk van een lekker biertje af en toe. En door Brouwvrouw en mijn zwager ben ik toch wel geprikkeld door een hele hoop bijzondere soorten biertjes. Ik wist niet dat er zoveel soorten waren. En ik raak steeds meer op een gegeven moment bekend in de wereld van bier. Nou. En biergek op een gegeven moment is een hele mooie aanleiding om dingetjes te proberen. Dus vandaar. Leuk man. Nou, we hebben vanmiddag iets heel speciaals. Ik heb samen met een klant een stout gebrouwen. En niet zomaar een stout. Nee, we hebben een stout gebrouwen met banaan, marshmallows en bebogeen. Nou, voor degene die bebogeen misschien niet kennen, dat is een soort karamel die je op je brood kunt smeren. Daar hebben we een biertje mee gemaakt. Een eigen brouwsel. Ik ben heel benieuwd. En we gaan hem even openmaken. Het is zonder etiket. Het is een Russian Imperial Stout. 13%. Nou, even kijken. Dus, ja, die gaat open. En we gaan hem even inschenken. Even voor Sibberen een glaasje. Mooie donkere kleur. Ja, zeker. Mooie donkere kleur. Een klein beetje schuim, maar die zal straks redelijk snel verdwijnen, denk ik. Nou, kijk eens even aan. Een mooie zwarte vloeistof, zoals je het mag verwachten bij een mooie Imperial Stout. Nou, Sibberen. We gaan de kleur even bekijken. Nou ja, hij is echt pikzwart. Mooi. We gaan even reuken. Je ruikt vooral banaan. Ja. Ja, zeker dat. Nou, tjoch. We moeten er maar even induiken. Nou. Oh ja. Ja, heel duidelijk banaan. Echt heel duidelijk banaan, ja. Ja, de bebogeen op een gegeven moment als ondergrond, op een gegeven moment dat zoetige. Ja. Best wel lekker. En toch op een gegeven moment een lekker stevig biertje. Ja. Nou, we gaan hem niet raten voor een tap, want het is ons eigen brouwseltje. Dus een beetje flauw, maar Sibberen, wat vind je ervan? Nou, ik vind het zeker wel een 4. Misschien wel een 4.2. Nou, kijk eens aan. Beste mensen, dit was mijn zwager. Vanuit Zwolle, op een andere locatie. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken allemaal en tjoch. Tjoch.